Bij de herontwikkeling van Fort Lunet aan de Snel, een rijksmonument gelegen in de Nieuw-Hollandse waterlinie, is het terrein landschappelijk ingepast en zijn de fortwallen hersteld. Ook is er een uitkijkpunt gerealiseerd en is de bomvrije kazerne met vakmanschap gerestaureerd. Kortom, de inrichting van het complete fortterrein en daarbuiten is met behoud van natuurwaarde ontwikkeld. De realisatie van meerdere bruggen, een duurzame groene parkeerplaats voor auto's en bussen, kano-steiger en aansluiting op het Klompenpad hebben gezorgd voor een optimale toegankelijkheid voor recreatie en toerisme. De gemeente Houten heeft gekozen voor een bouwteamovereenkomst, waarna een intensieve samenwerking gezorgd heeft voor een prachtig resultaat. Lunet aan de Snel is een waterfort. Een educatief bezoekerscentrum waar alles draait om het thema water.